Hallo Marius, welkom hier naar Strukland, Manitoba. Vandaag heb ik me veel nog wel een beetje geschoven. Ik ben mijn ene wiert, so ik schrijf me vandaag te arbeid. So ik wil jullie vandaag mal wijzen wat ik kan doen met pallets, of palletas, zoals ze op Spanisch naam. Die kan je fertig verfried krijgen. En wanneer een denkhaft om die inrichten, dan kan je daar veel halt van eruit krijgen. Ik wil je dat mal wijzen. Wel hallo, dit is het ding wat ik gebruikt om die inrichten. Waar ze die kikkenkern, dat heb ik mezelf gemerkt. Dat zijn bloß een paar platen bitter isa. Ik wil het helemaal op ziet leggen, dat je dat beter zijn kan. Ja, daar heb je een enkele winkel isa, dan een roer. Dan een paar platen dingen, top gebruikt. Wil je dat helemaal rond aanwijzen, dan krijg je dat zelfs merken. Je weet je wat dit dat gaan. Dan steht im Stuhl wat schrijven, dan dauert het liever bloß zelfs merken. Ja, en ik wil je wijzen wat het schaft. Het schaft zeer fijn een beetje lang steel. En ja, dat schaft zeer, zeer kraak. Dat je het inrichten. Ik wil je maar zeggen wat het, wijzen wat het schaft. Ja. Oké, dan wil ik je maar wijzen wat einfach dat is. Hier is deze machine. En hier is dit zo onder. En wat ik dan maar doe is, krijg je start en dan hier de buiten enger eerst. En dan, oh, dit is het meest helemaal eruit. En dan de start. Kijk maar dat het wel einfach dat is. Dat je niet bieden en we hebben niet moet schwijten dat waar met dit schaffen dat. Kijk maar dat. Ja, dat is einfach. En deze, dat beste ding is deze. Ligt er op vele steden am Zand. Zo is de start. Kijk maar dat. Dat kijk je niet. Ik moet 2 minuten einrichten. Zo. Zeer fijn. De machine heb ik me zelfs gemerkt. En dan kijk maar dat. Bloß wunderschön einander. Da kann sein Instrument, der hat sich keiner Stolz gebüht und sogar Häuser gebüht von diese Bretter, was man für frei kriegt. Und wenn einer so retirado erstes Act nicht mehr uitschaffen hat, war dann nur was für frei kriegen hat, dann nimmt einer dann wirklich an. Kijk mal da. So, kijk maar daar. Gaan we dat kans in aangereden. Hoe lang heeft het nu geduurd? 2 minuten. Ja, en dan wil ik je wijzen wat we aan het nächste doen. En hier laat ik me aan een dasje op. En dan klap ik de nagel eruit. En dan riet we de nagel eruit. En dan hier heb ik al na het best breder top gezameld. Wat ik al had van deze morgens verfrühstück de nagel al eruit gereden. En dan eens würden zeggen, maar dat heb ik me liever am stuur. Nou, dat zei je ook. Maar ik heb een deel tijd eenmaal. En dan denk ik me bloß zelfs bloß in einrichten. En hier heb ik nog een dasje geval, die moet ik nog alle de nagel uitrichten. Maar ja, en hier heb ik nog een stoepsel. Ja, daar moet ik nog alle in einrichten. Want daar heb ik alle voor vrij gekregen. En daar heb ik dan mijn daar een klappen breder. En ik wil je maar zien wijzen wat ik met je doen heb. En dan check je maar dat. Dit is mijn cabin hier. Dat zit einfach nur gekauft breder. Heb dat hier zo zeer smak. Dat is zeer veel nieuw neelt. En dat heb ik alle voor vrij gekregen, weet je. En dan denk ik alle door met bepenselen met wat ik brok. Dat brok je niet te zeer aan vertalen. Wat ik brok is ik daar behalve met transmission oil en diesel oil. Dat ik dat mixen, dat je een beetje een roodbruine kleur. Een zeer strome kleur. En dat is veel biljes wat je op stoer dan steen hebt om dat bepenselen. En daar ook. Dat heb ik alle, deze range heb ik veel plus met breder topje neer wat ik heb voor vrij gekregen. Dat blaag heb ik vrij gekregen. Maar je moet ook kijken. Kijk maar dat. Het zit je niet moet slag wanneer dat met de vensteren heb ik vrij gekregen. De deuren. En hier waren ook waar je zo dit checken.
Ik wil je dat mal wijzen. Dat heb ik ook allerbloos benauwd met zo'n breder van Pallet. En daar zijn dan niet ganz vorig in der Arke, aber ja, wat je, dat ga je dan doen, waar je tijd hebt, dan steht er berübing zetten en vaart worden. Dan doe je zo'n stad. Dat is zeer schijn. Du hast so viel weggeschmiert und so eine Pallets, die kann sich irgendwo abhängen, wie Fabriken oder wo immer. Und ja, das ist schön. Mit Zeit verdriefen, dann das ist sehr schön. Und dann kann ich sogar ein bisschen Fans bauen, ein Tün bauen. Die sind nicht alle gleich lang, aber sehr viel kriegt er so eine Pallets, was einer ein bisschen lang sind und verschiedenste. Sogar den Sekret, den habe ich ja gebeten mit allen Sorten, was er früher ist. Ich will ihn mal von Bern wiesen. Den sieht das nicht mal tauschlag. Kijk er mal an. Dat heb ik alle bloos van half wat ik heb voor free gekregen. Ja, het schaf zeer fijn. Ja. Immerhin, ja, ik hoop je helpt dat een beetje, zeer fijn, waar je mal wo zijn, Pallet zijn. En dan denk je, aber dat is met te veel arbeid in einrichten, dat schafft meest niet, aber ja, met zo'n ding gestart, dat heb je nu gezien, schaf zeer fijn. Nou ja, ik wens je veel geluk en moed. En waar je tijd hebt, die Pallets, waar je bij rondkijken bij fabrieken ergens voor, die kan je eens voor free vingen. En zo lang, zodat niet zo te zeer ram vertalen, dan daar worden die umsonst blijven. Aber wenn Menschen nicht weten, dass die durch die Brücke fährst, dann wollen die immer ein bisschen Geld dafür haben. Aber ja, sehr Dankeschön hier von Strückler, Manitoba. Ja, Lutschengon hat einen sehr schönen Tag von hier aus August. Ich glaube 28. Das ist an der Meerwerk. Und ja, wir haben hier einen sehr schönen Tag. Das ist von der Sonne schien. Und das hat evens halt geregnet. Das war sehr fijn Nacht. Wir haben nu de laatste week meestal het zal gehad met alles top. Wir sind sehr dankbar dafür. Ich wünsche Ihnen auch Beste, wo immer je zijn in der ganzen Welt. Und ich will noch ein Ding sagen. Ich bin sehr, sehr dankbar für all die Freunde, die ich gemerkt habe. Und WhatsApp oder durch diese Videos. Mag Gott Ihnen alles segnen. Dankeschön.